1, 2. Als je kijkt, dan zitten er wat bogen in en onder die bogen daar zitten wat versieringen van vrouwenkopjes, een paar leeuwenkoppen en ook nog een menselijk gezicht in het midden. Waar die vandaan komen en wat ze betekenen weten we niet, daar zeggen de historische bronnen niks over. Maar het ziet er heel prachtig uit en er zijn niet, in Sneek is dit het enige pand die die versiering heeft. Aan de voorgevel moet veel gebeuren. Je ziet wel dat het stukwerk erg slecht is. Er zullen hele stukken uitgehaald moeten worden en opnieuw erin gegaan worden. En de kozijnen zijn ook niet best meer, de ramen niet best meer. Dus het krijgt een hele renovatie. Nou, hier, we staan op de begane grond. Daar gebeurt in feite niet zoveel. We gaan als het klaar is, gaan we dit verhuren als winkelruimte. Het enige wat hier gesloopt gaat worden, dat is de trapopgang naar boven. En verder wordt het één kale ruimte die de toekomstige huurder naar eigen behoeven kan inrichten. Dit wordt de ingang, de toegang tot de woning. Dit is dus het dakterras van de woning, mooi gelegen op de zon. En we staan hier bij die achtergevel. Dat is nog wel een hele oude achtergevel. Van Friese geeltjes. Je ziet daar bovenin het oude vlechtwerk nog. Maar het is heel slecht. Hier komen we dus op de zolder, waar eigenlijk ook nog een hele oude elementen te zien zijn. Het dak wordt geïsoleerd, dus alle pannen moeten eraf. Deze spanten, dat zijn de oudste delen eigenlijk van het pand. Er zit een hoop arbeid in, het is weinig materiaal en veel arbeid, maar een half jaar, ja, dan moet het wel klaar zijn. Totaal schatten wij dat de verbouwing zo'n 1,5 ton gaat kosten.